Hallo, welkom bij de cursus webapps bouwen. Tijdens deze les wordt de webapp Efteling besproken. Aan de orde komt het bouwen van menuknoppen in de header en de footer. Je ziet hier de webapp van de Efteling, in de header Efteling en in de footer een balkje met drie menuknoppen. Je ziet ook dat de footer gefixeerd is helemaal aan de onderkant. De main div is voorzien van een achtergrondplaatje van de Efteling. En je ziet dat de menuknopjes attracties, sprookjesbos, restaurants en hotels, dat die licht doorschijnend zijn. Dat op zo'n knopje klikken, verschijnt de pagina attracties in beeld. En boven in de header zie je nou een knopje back, waarmee je weer naar het hoofdmenu gaat. Onderin zie je drie menuknopjes in de footer, help. Je gaat naar de helppagina, contact. Je gaat naar het contactformulier en met home ga je weer naar het hoofdmenu toe. Hier zie je het bijbehorende HTML-bestand. In de head is een klein stukje extra CSS toegevoegd aan de standaardklasse van jQuery Mobile. Je ziet dat er een achtergrondplaatje toegevoegd is, netjes gecentreerd over de volledige hoogte en breedte. De menubalk onderin krijgt een padding van 0 pixels, dat er geen ruimte zit naar de zijkant. En de main div die is licht doorschijnend gemaakt met opacity. In de footer wordt zometeen een menubalkje geplaatst. Daar zijn de opmaakklassen ook al voor neergezet. En de footer die is aan de onderkant vast neergezet. Dat doe je met data position is fixed. In de main div zag je zojuist een klein minuutje staan met vier onderdelen. Dat minuutje wordt samengevoegd door te plaatsen in een div met data role control group. Het minuutje bestond uit vier linken, bijvoorbeeld de link naar de pagina attracties, een knopje, de wood button, er is een icoontje geplaatst op het knopje, pijltje naar rechts, en het icoontje staat op de knop aan de rechterkant. In de footer is een divje geplaatst met data role navbar. Daar komen zo meteen de navigatieknopjes, de menuknopjes in. Drie knopjes in de menubalk. Knopje naar home, help en contact. Je ziet dat er gebruik gemaakt wordt van een unsorted list met drie list items. In ieder list item staat een hyperlink naar home, help en contact. En je ziet dat hier gebruik gemaakt wordt van een aantal standaardklassen van jQuery Mobile. New button, het is een knopje. New button inline, de knopjes staan in één regel. Dit knopje heeft icon home, icoontje. En de plaats van het icoontje op de knop is aan de linkerkant. De multi-page app Efteling bestaat uit heel veel verschillende pagina's. De pagina's attracties, sprookjesbos, restaurants en hotels zijn in de header uitgerust met een terugknopje waarmee je terug kunt naar het hoofdmenu.
Dat gaat met data rel is back. En ook daar zie je weer de standaard opmaakklasse van jQuery Mobile. Zo simpel is het. In een paar stappen maak je een fraaie menustructuur voor je web app.